Net alle boeren komen in de beneming voor de regeling. Het melkvee met zeker 120 dagen 6 uur daags boeten staan. Boeren die dit doggen krijgen voor 50 cent extra voor elke 100 kilo melken. Nou is dat nog 5 cent. Door strengere regels en nijere stallen wordt het voor de boeren likwijls heel iets onlokkelijker om de kei binnen te houden. Wat voor ons eigenlijk het belangrijkste is dat die koe in de wei blijft, hè, en dat die ook zichtbaar blijft voor de Nederlander. Omdat het toch een mooi beeld is van onze sector. En op dit moment zien we dat de weidegang tussen de 70 en de 80% ligt van de koeien. En we willen eigenlijk dat dat niet terugloopt. Dus we hopen eigenlijk met deze regeling dat we dat percentage in stand houden of zelfs iets vergroten. Sybren Ruitsma van landbouworganisatie LTO kan hem goed vinden in het beleid van Friesland Campina. Nevens hem is de ko in het loon de verbinding tussen het publiek en de agrarische sector. Wij merken het heel gauw in de ruimtelijke ordeningssfeer en in de politieke discussies van hoe we het over jouw sector praten en wat gunnen jou de meesten. Nou, jou ergens wat duggen, hoe stel je jezelf op ten aanzien van de maatschappij en wat verantwoord krijg je van de maatschappij waarom. En dan moet je het snel eten waar je duggen. En ja, dan is die ko in het loon een heel belangrijk product. Haast altijd de eerste vraag, wat mensen die net in de sector bekend binnen, wat is jou de kei? Ja, dat doe ik. Dus ik leer dat zien en mensen genieten er van. Friesland Campina zal nog maar de boeren niet peteren hoe de nieuwe regeling. Dat gebeurt eind dit jaar. Kritiek zou er komen kennen van boeren die het kei binnenhouden en vinden dat ze benaadeeld worden. Wil ze wel goed, maar haar best omgaan. Nee, die krijgt die vergoeding net. Maar als diezelfde boer een vergunning onvrijheid, of die zegt van wat voor plak krijg ik in het landschap, wat is in mijn ontwikkelingsruimte en om wat vereisten moet ik voldoen. Als een sector dan een imago heeft van een iepen karakter, maar snel eten wat ze duggen, dan krijgt diezelfde boer die krijgt daar toch meer ruimte in zo'n ontwikkeling van die bedrijf.